Vandaag in Fijne Vrienden. Zitten Veras en George 24 uur aan elkaar vast tijdens Lowlands voor de ultieme vriendschaptest. Hoe moeilijk kan het zijn? Hele dag Lowlands. Maar George, ik moet schijten, man. Dus nee, zeg maar mee. Ik ga niet mee aan mij. Doe het maar in een zak. Ik ga niet mee. Ik moet, gas, anders vallen we eruit. Fijne Vrienden. Vandaag staan we 24 uur hier op Lowlands om de ultieme vriendschaptest te doen. Yes, en hoe kan je dat beter doen dan aan elkaar vastzitten? Helemaal kut, let's go! Oké, doei! Dit doet pijn! Hey George, we zijn natuurlijk op Lowlands. Dat betekent één ding, we gaan overnachten. Ik heb hier een hele mooie tent meegenomen. Wij zitten nog steeds aan elkaar vast. We hebben hier een plaatje. Dit is onze plattegrond. Hier moeten we het mee doen vandaag. Oké, kom op. Deze? Nee, het hoekje. Dit is hem. Nee, hier. Oh. Dit is hem. This is Sparta! Dude, nou is hij echt scheef. Hij was recht. Oh. Veras kan niet eens zonder handboeien een tent opzetten. Moet je nagaan als hij aan mij vastzit en nog een fucking tent op moet zetten. Het is wel echt een ultieme vriendschaptest, want je zit echt... We zitten van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat aan elkaar vast. En dan merk je wel een beetje toch al, ja, of je echt vrienden bent. Kunnen we niet onze buren vragen of ze ons kunnen helpen? Yo, chicks. Dames. Kunnen jullie ons helpen? Kunnen jullie tenten opzetten? Moeten helpen met de tenten? Ja, we zitten aan elkaar vast. Jullie zijn tweelingzussen, toch? Ja. Dude, dit is een droom van mij. Ja. Hebben jullie zin om vanavond een biertje te komen drinken in ons tent? Waar zitten jullie? We zitten hier. Ja. Wij geven wel orders, ja? Oh, okay. Zij gaan supervisie dat is houden. Goed, dat is goed. Great. I love you, baby. Eeuw, nee. Eeuw, wat is dit? Dit is echt een moeilijk grote poepvlek op de tent. 40 centimeter! Nou, dat is wel iets langer. Oké. Okay. Jongens, dit is echt heel veel werk. Succes! Wat? Succes! Zijn jullie serieus? Ja. Ik kom je vanavond opzoeken in je tent. Ja, is goed, we zijn daar. Is goed. Ah, nou, okay. Zie je mijn dromen? We kunnen ook gewoon zeggen van fuck it, we slapen wel bij iemand anders in de tent vanavond. Ik denk dat het beter is. Fuck deze shit. Ja? Zo gaan? Ja. Welke kant? Die kant. Nee, ik wil hierheen. Oké. Okay. Nee. Ja, kom heel even die kant. Nee, die kant. Oké. Okay. Ja joh, hoe moeilijk kan het zijn? Hele dag Lowlands. Easy. Kom. Dude, ik wil hier. Dude, kom. Nee, dit deze, dude, daar deze staat een chick lang. Onze tas. Dude, kom even. Nee, niet zo moeilijk ik wil deze. Gast, ik weet niet wie ook alweer met dit idee kwam, maar de hele dag aan elkaar vastzitten. Op een festival waar ik al mijn hele leven heen wou. Met een artiest die ik altijd al wou zien. Fucking kut. Nou, dit is wel groot, man. Dit is en dat ik dit met jou mag delen. Ja, ik had fucking de hele dag naar gamewedstrijden kunnen kijken. Nou, moet ik hier rondlopen? Nou, die George heeft het zwaar, hè? Hallo dames, mag ik wat aan jullie vragen? Wie vinden jullie leuker, George of ik? Ja, ik zie jou naar mij kijken. Ja, nou, okay. Hey, kijk, dankjewel. Nou, hey, win-win, hè? Kijk, hey dames, high five, man. Lekker. Ik zie jullie vanavond in ons tent. Nee, gaan straks eerst tong zoenen. Hij gaat altijd de hart van stapel, weet je. Gaan straks eerst tongen en dan meten we bij de tent. Ja, ja, dat je mee begint. En wat voor tijd? 15 centimeter. Oh, tijd. 8 uur. Oké, okay, dan komt Kendrick Lamar. We kunnen jullie niet missen, komt goed. Dankjewel, dames. Dat is goed, love you. Ik zit nog steeds aan hem vast. Oké, okay, kom. Handjes omhoog. Wow, dude, jailbait. Hallo, mag jij wat vragen? Ja hoor. Zeker mag dat. Hoe oud ben jij? Ik ben 16. Ik zei jailbait. Kom je mee blowen? Nee. Je bloot niet? Nee. Oké. Je pest het helemaal, dude. Dat is wel een lekkere kont. Je had nooit moeten zeggen dat je ging blowen. Kijk, dit is het probleem. Jij verpest het. Jij jaagt jij... Het is echt fucking irritant. Je moet alles samen doen. Eten, drinken, dames aanspreken. We hebben een tent samen opgezet. Komen we daar vanavond te chillen? Nou. Ik bedoel, niks seksueels. Gewoon gezellig. Good old fashion. Spelen. Monopoly Disney. Oh, nee. Oh, ik weet ook de chickens dat krijg. Ja, precies. Yes, yes! Oh, pas op! Sorry, oh, ja, we zitten aan elkaar. Dit is zo fucking awkward. Kijk waar zijn hand zit zo. Ik hoef hem niet voor je vast te houden, toch? Nee, nee. Ik moet ook echt... Ik voel echt de warmte. Ik moest net met George mee naar de wc.
ik voelde gewoon de warmte van zijn urine en ik zag gewoon zijn dik. Oh. Het voelt echt bijna alsof ik zijn dik. Ah, dude, niet trekken, niet trekken. Oh my god, we hebben de ginger! Nee, zet jij op hockey? Ik zie eruit als hockey. Ik wist het. Je zit niet op hockey. Nee, volleybal toch? Oh, nee, daar ben je te klein voor. Paardrijden. Ja, gadverdamme. Nee. Op mannen rijden. Ja, altijd. Dat. Vangen. Milf. We hebben een milf gevangen, George. Milf! Yes! Oh, ja, jullie zijn gevangen. Quartet! Waar zijn jullie eigenlijk? We staan op camping. Heel oud. 17. Weggewezen hier naar kinderpolitie. Maar George, ik moet schijten, man. Dus jij gaat mee. Ik ga niet mee aan mijn lijf. En George ging ook met me mee naar de wc. Het voelde gewoon goed. Doe het maar in een zak. Ik ga niet mee. Ik moet, gas, anders valt het eruit. Ik heb mijn endeldarm, komt er bijna in mijn anus. Kom. Ik ga niet mee. Oké, dude, ik ga even schijten, oké? Je moet iets dichterbij, George. Ja, dikke fucking vinger. Ik blijf zo en verder ga ik niet. En ik moest met hem mee. En mijn arm die moest gewoon in dat hok waar hij zat te poepen. Dat is gewoon fucking smeren. Ik kon gewoon lekker schijten. Ja, het is een beetje weird dat jij zo'n hand zo voor je hoofd ziet hangen. George, zo kan ik mijn kont niet afvegen. Iets dichterbij. Dit gaat niet! Maar het heeft ook wel iets seksies of zo, iets spontaans, iets van ik ga overal met je mee. Weet je, door dik en door dun, ik duik met jou die sloot in en dat voelt gewoon goed. Mogen wij 3 cola? We gaan nu echt een fucking vet concert kijken, Kendrick Lamar. Ik zit wel aan George vast, maar je kan ook losgaan met 1 hand. Want gehandicapten doen het ook. We komen voor Kendrick. Suck your bro, dick. True friends. One question. Bitch, where you at? Ga even los, ouwe. Dit is fucking hard. Voel die muziek niet. Everybody wanna cut the legs off. Black man taking no loss. George Gevoika. Veras. We hebben van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat vastgeketend gezeten. De ultieme vriendschap test. Onze vriendschap is nu... is geslaagd. Beter. Het is... we zijn closer. En jij hebt... mijn pop geroken. Jij hebt mijn pimmel gezien, dus ja. We hebben alles gezien, alles meegemaakt. Jeez. Het was terrific. Het is echt een drama. Maar goed, ik vind het wel leuk geweest. Wie heeft de sleutel? Weet ik veel. Want dit ding... Nee. Hoe gaat dit open? Wat? Ik kan gewoon losmaken. Kan je dit losmaken? Dat is serieus. Dit geloof ik echt. Dit meen je niet. What the fuck, hebben we... Ja, joh. Godver. Kon dit... Nou goed, vond je deze video ook zo leuk als deze handboeien? Vergeet dan niet te liken bij de 5000 likes. Gaan we volgens mij weer naar Lowlands. Nog belangrijker, hieronder staan 2 video's. We willen dat jullie ze allemaal bekijken. Mannies, het was gezellig. We zien jullie volgend jaar weer in Lowlands. Ik zeg, dikke doei! Fijn.